Hallo kijkers van IT, ik ben Mark en ik ben vandaag weer met Turbo Dismount. Vorige aflevering heb ik dus een beetje aan zitten kutten en deze aflevering is precies weer hetzelfde. Ik heb een aantal maps uit de workshop ingehaald. Het eerste lijkt me wel ideaal is Car Hell. Ik weet niet precies, maar... Dark Car, maar we gaan even het vehicle pakken. Er zijn nog zoveel vehicles die ik nog niet heb geprobeerd, dus we hebben nog heel wat keus. Dat scheelt. Dorian. Posts. Ja. Dat is goed. Yola! Hij blijft ook maar gaan tochassen. Dat was niet echt heel spectaculair. Ja, het lijkt me beter om... om nu te gaan. En een snowplow. Goddammit. Ja, ga door. Oh. Never mind. Voor mij blijft het ook gewoon doorgaan, of niet? Ja. Oké, ja. Oh god, jezus. Die trein ook. Ah, het begint nu wel een beetje te lijken, ja. Een beetje veel. God, jezus. Mooi, nu gaan. Trein. Au. Oh ja. Het belandt ook maar weer precies op het lichaam. Goed idee. Heel goed idee. Oké. Deze map die was niet heel spectaculair, maar wel een leuk idee. Car Volcano. Oh god. Dit kan niet goed gaan. Oh nee. Dat is helemaal niet goed. Het is net een soort van blender ofzo. What the fuck? Blues Mobile. Staat zo'n trillend. Oké, top. We gaan even een andere vehicle proberen. Heavy Metal. Het is bulldozer. We kunnen best wel wat aan. Never mind. Ik ga gewoon maar even zien. Oké, hetzelfde weer. Beetje. Prachtig. Kijk, wat was die andere? Chaos 2. Wie heeft gezegd dat dit een goed idee was? Nou, ik niet. Maar, yellow. Nou, rip. Ik wou zeggen, dat viel wel mee. Totdat hij begon... ja, hoe zeg ik dat even makkelijk? Totdat mijn eigen wagen me plette. Maar dat ging nog wel goed. Dan zeg ze van... Meh. Ja. En dan rijdt hij ook nog even door, ja. Grappig level wel, hoor. Oh, dat was toch helemaal niet de bedoeling, maar even kijken. YOLO! Oh, hij gaat toch door. Ja, hij gaat toch door. Ja, zonder mij. Wat nou als we er wat turbopads bij zitten? Wat? Nou, kunnen we de hele weg vol met turbopads touwen. En dat is precies wat ik wil. Oh, dan gaan we met de snelste auto ooit gaan we hier doorheen jagen. Vehicles. The Wedge. Dat is volgens mij de snelste wagen die er is. YOLO! Oh, oh god. Ja, dat zat eraan te komen. Oh, hi. Waar kom jij dan vandaan?
Dat was eigenlijk gewoon uit de lucht, maar oké. Nieuw high score. Yalla. Van toe. Pomp. Hallo. Ja. Dat hallo. Dat ging nog best wel goed, totdat er een truck vol mijn gezicht raakte. En toen was alles kapot. En toen kwamen we er nog helemaal bij. Deze was best wel geniaal hoor, dus. En high score. Maar wat gebeurt er nou eigenlijk? Nu wil ik als het is. Ah, en toen... Bam! Ja, toen ging ik vliegen. Toen kreeg ik vliegles. En toen kwam de rest nog even aan, dus van... Niet veel interessants. Echt helemaal niks interessants. Oh, hallo. Hallo, hallo. Oh, hallo. Jij ook nog hier. Oh, komt er nog één aan. Waar blijven ze komen? Ah, oh, deze map is geniaal. Ja, helemaal niet, ja, niet. Echt, maar ik lag al hier en toch krijg ik nog heel veel botbreuken. Waarom blijft die punten komen? Auto, de auto. Die is al 70 feet in air, maar waar is dat? De bladeren iets op mijn schedel. Oh, hallo. Nou, daar is mijn auto. Dat verklaart het. Oké, okay. Nu wil ik dus wel zien van de first person. Het kan echt gewoon heel fout gaan. Yo, bro. Oh god, die trucks. Nee. Nee. Ik weet niet wat er gebeurde, maar er gebeurde heel wat. Oh. Ik ben er maar door eentje geraakt. Dat ging allemaal eigenlijk een verrassing, werkt het goed. Maar hoe? Zo van. En toen was het die. Bam. Ja, en toen ging mijn hoofd weg. Dag, dag hoofd. En toen was ik gewoon dood. Niks meer om te helpen. Niks. En niemand meer. YOLO! Het leek wel alsof die trucks me deze keer gewoon blokkeerden. Zowel... Eigenlijk wel alsof het tegen de muren komt. En dat er geen goede weerkaatsing is. Dat was een beetje jammer. Mag ik hier, ja. Go. En dood. Oh. Maar dat is vrijwel levend. Nou ja, behalve met een beetje brandwonden, ben ik op zich best wel goed gekomen. Nog een keer. Want deze kunnen we nog eens een keer free person, first person go. Oh, meet my face. Au. Oké. Okay. Jullie hebben mijn gezicht ontmoet, maar dit, hier word ik niet erg blij van. What the fuck hoor ik? Gebeurt er nog iets met die trucks? Maar wat? Dat gaan we zo zien. Nou, dit gebeurt er. Bam! Die trucks die blijven op mijn kom. Oh, ze maken nog niet allemaal op. Klaar, dus... Eindelijk. Ja, dat was het dus. Aha, I get it. Nog een keer first person. Bam. Ik dacht even serieus dat we dat gingen maken, maar nee. Ik lig weer, volgens mij met mijn gezicht alleen, op de grond. Het leek wel weer alsof er zo'n truck recht tegen mijn gezicht aankwam. Alweer.
Geen replay. Voilà. Oké, ik wil eens gaan proberen om full dismount te hebben. Bijna. Maar dit werkt. Ik weet niet wat er allemaal gebeurde, maar veel pijnlijks. Oh, ik zag die truc nog. Oké, okay. Ja, dat is full speed. Ik kan vliegen. Ik kan vliegen. Wee. Auw. Volgens mij hoort ook mijn lichaam ergens bij, dichtbij. Ik kan erbij liggen, maar dit is maar compleet. Ik moet ook wel eens zien wat er dit keer gebeurt. Ja, dat is overduidelijk. Ik ging gewoon vliegen. Ik krijg gewoon vliegles. Nou, laatste keer. En dan is het klaar. Dat zag er heel pijnlijk uit. Ze bleef maar gewoon... kom. Oké, deze moet ik nog even zien. Wat gebeurt er nou eigenlijk? Oké, ja, dit. En toen bam, bam. En toen bleven ze maar even komen. En toen ben ik gewoon echt helemaal kapot gemaakt. Prachtig. Wat, ik ga nu deze aflevering afsluiten. Ik heb het leuk gevonden. Geef een like, abonneer je kanaal. En dan zie ik je volgende keer weer. Later.